Henny Jansbeke van Stichting Vorkmeer. Kunt u wat vertellen over de oorsprong van de speelgoedbank? Ja, dat zal ik graag doen. Er was bij maatschappelijk werk en bij de wegwijzer, het informatieloket van Vorkmeer, kwamen steeds meer mensen die eigenlijk waarvan wij merkten dat ze gewoon een kleine beurs hadden en dat ze voor de kinderen eigenlijk niks konden kopen. Vaak als ze schoenen of een beugel of iets moesten kopen, dat zat er al niet aan. En door die signalen die kwamen eigenlijk van alle afdelingen. We gingen daarover in gesprek met Bobo en ook van de Bobo-medewerkers die ook heel veel signalen afgeven van toch kleine beurzen en van armoede. Daar hoorden we steeds meer van. Ja, er zijn steeds meer mensen en nou met die recessie, het neemt gewoon hand over hand toe. Mensen met een kleine beurs. Dus wij hebben elkaar gevonden en samen met wat vrijwilligers hier uit Pelemaas hebben we gezegd van ja, daar moeten we iets mee doen. Dus dat was de start van de vrijwilligersbank. Van de speelgoedbank. Dankjewel. Wat is zo belangrijk aan speelgoed voor de kinderen? Nou, als we zelf allemaal even terugdenken, wij hebben ook altijd speelgoed gehad en we vinden het ook fijn om speelgoed te hebben. Dus mensen die een kleine beurs hebben, vinden het ook heel leuk om met speelgoed te kunnen spelen. En het is gewoon heel erg belangrijk, ook voor de ontwikkeling van kinderen, dat zij gewoon speelgoed kunnen kopen. Om daarmee met vriendjes en vriendinnetjes te kunnen spelen, buiten of binnen. Dat is gewoon heel erg belangrijk. Hoe gaat dat in zijn werk? Hoe gaat dat in zijn werk, de speelgoedbank? Nou, het idee is dat mensen met een kleine beurs en die dus bekend zijn bij schuldhulpverlening of bij de gemeentelijke dienst of bij de voedselbank of de kledingbank, dat die in aanmerking komen voor een cheque waarmee ze hier naar een lokale speelgoedwinkel kunnen om daar voor een bepaald bedrag wat speelgoed te gaan kopen. En vervolgens die cheque wordt dan bij Vorkmeer ingewisseld en dan kunnen we van de Stichting Speelgoedbank dat speelgoed betalen. Dat is het idee erachter. Dankjewel. Wat vind je van het initiatief van het PM-hoes? Ik vind het een heel mooi initiatief en ik wil ook iedereen bedanken die geld gedoneerd heeft, maar ook de mensen die het mogelijk gemaakt hebben. Het is gewoon een hele goede actie om de speelgoedbank gelijk onder de aandacht te brengen en ook kinderen zo snel mogelijk ook speelgoed te kunnen laten kopen. Dus ik vind het een heel goed initiatief. Ik wil ook de artiesten die meegedaan hebben aan die prachtige cd van harte bedanken. Want ik vind het geweldig dat iedereen zich zo inzet. Niet alleen werkers van Bobo en Vorkmeer, maar ook je ziet hier bij het huis nou gewoon zoveel mensen die wat komen doen. Kerstpakketten die ingezameld worden. De artiesten die zich ingezet hebben. Geweldig, echt top.